Nationaal voorleesontbijt. De schellaard moet definitief weg. Het is vandaag 22 januari. Dit is het Belemaasjournaal. Chinees restaurant De Schellaard moet definitief weg. Een heroverweging na diverse protesten van lokale heemkundeverenigingen heeft er niet toe geleid dat de Schellaard behouden kan blijven. De argumenten voor de sloop van het gebouw blijven overeind. Alternatieven bleken niet haalbaar of van onvoldoende kwaliteit. Werkgroep Behoud De Schellaard betreurt het besluit, maar spreekt haar waardering uit over de manier waarop de noodkreet is behandeld. Daarnaast wordt er een fietsbrug in Wansum aangelegd, waarmee fietsers en voetgangers de provinciale rondweg kunnen oversteken. Deze wordt ter hoogte van de Meerlose baan aangelegd. Woensdag zijn de Nationale Voorleesdagen van start gegaan. Ieder jaar wordt de aftrap gedaan met het Nationaal Voorleesontbijt. In de bibliotheek van Venray kwamen de kinderen van Peuterspeelzaal Het Rommelhufke uit Oostrum bijeen voor deze start. De kinderen kregen eerst een ontbijt, waarna ze werden voorgelezen uit het prentenboek van 2015. Boer Boris gaat naar zee. Boer Boris heeft vakantie. Boer Boris gaat naar zee. Hij pakt zijn kleine koffertje. Wat neemt Boer Boris mee? Zijn kammetje, zijn onderbroek, zijn knuffel en zijn jas. Met het Nationaal Voorleesontbijt wil men kinderen geïnteresseerd laten raken in boeken en taal. En daar kan je niet vroeg genoeg mee beginnen. Dus we beginnen van jongs af aan met voorlezen, met vertellen, met boekstartkoffertjes. Dus het voorlezen door ouders of door peuterspeelzaalleidsters is gewoon heel belangrijk voor de taalontwikkeling. Dus we proberen het zo allemaal. We krijgen naast deze specifieke groep, die dus echt hier komt, hebben we 30 groepen die de afgelopen week en de komende week allemaal hier nog komen om dit ook mee te maken. Niet het ontbijt hoor, allemaal. Maar in Nederland wordt al veel voorgelezen aan kinderen, maar voornamelijk door de moeders. En dat is wel het leuke van hier, dat we 2 vaders zien. En dit jaar ligt het accent ook op het voorlezen door vaders. Omdat vaders veel minder voorlezen dan moeders. Die doen dat echt een stuk minder, ja? Ja, dat is gepeild en die doet dat echt een stuk minder. Dus daarom vind ik het wel heel leuk dat er nu 2 vaders bij zijn. Want dat is een goed teken. Bijzonder was dat er zelfs een levensechte boer Boris naar de bibliotheek was gekomen. En hij kwam niet alleen. Hij had zijn tractor meegebracht, waar de kinderen na afloop van het verhaal een ritje in mochten maken. Niet zoals in het boek Naar Zee helaas, maar wel een rondje door Venray. De Nationale Voorleesdagen duren nog tot en met 31 januari. Het Sint-Nicolaasgilde Venray heeft dinsdagavond de stimuleringsprijs Mens en Cultuur van de provincie Limburg gewonnen. In 2013 was het exact 125 jaar geleden dat Sinterklaas met een intocht in Venray arriveerde. Ik herinner me nog heel goed, in 1888, de eerste intocht in Venray. En dus zette het gilde dat jaar alles op alles om er een feestjaar van te maken. Het oudste gilde van Venray werd door de onafhankelijke jury geroemd om de creatieve wijze waarop het dit jubileumjaar heeft ingevuld. Onder andere het ruime scala aan activiteiten voor jong en oud, de gratis toegankelijkheid voor iedereen en het vergroten van het bezoekersaantal werden door de onafhankelijke jury als enorm waardevol beschouwd. Met als resultaat de toekenning van €2500. Tot zover dit Belemaasjournaal. Deze uitzending wordt herhaald tot vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht maken wolkenvelden plaats voor opklaringen. Het gaat licht vriezen. Morgen overdag zijn er brede opklaringen en het wordt maximaal 2 graden. De wind is zwakker dan vandaag. Hartelijk dank voor het kijken en tot het volgende journaal.